Heel erg lang geleden, toen ik nog klein was, zat ik wel eens in groep 3. En toen was ik al super slim en mijn beste vriendje ook. Maar toen op een dag wij tot 10 leerden tellen, kreeg mijn vriendje een leerachterstand. Want toen hij was geboren, heet hij Anne en had hij slechts 3 vingers. Naar, het leven is naar. Heel erg lang geleden, toen ik nog klein was, zat ik wel eens in 2 Atheneum. En toen was ik al super stoer, want ik kon super veel bier drinken. Dus toen op een dag, toen wist ik het zeker, dat ik wel een mutant moest zijn. Dus toen wilde ik vechten tegen het kwade, maar alle superschurken wonen in Amerika. Naar, het leven is naar. Heel erg lang geleden, toen ik nog klein was, had ik een vriend die heette Anne. Nou, misschien zul je zeggen, dat is misschien ook een grapje. Dat is niet zo. Hij kwam gewoon uit Friesland. En als wij dan met z'n tweeën samen gingen stappen en hij had een leuk meisje aan de haak geslagen, dan de dag erna kwam hij altijd bij mij klagen, want hij had altijd slechte seks. En toen na vele jaren diepgaande literatuurstudies bleek hij een vagina te hebben. Naar, het leven is naar.